Dag allemaal, mijn naam is David. Ik geef biologie op PTLS Impuls aan de examenklas VWO van 2021. Ik zal je even kort meenemen in hoe we werken bij biologie. Als jullie vragen hebben of contact met mij zoeken, dan kun je mij mailen via dewoud@pe.nl. We beginnen even bij het PTA. PTA is als volgt opgedeeld. We zijn eigenlijk begonnen met alle schoolexamenonderdelen in 4 VWO. En eigenlijk is het PTA zo opgebouwd. Je ziet dat elke periode dat er één grote eindtoets is over 2 of 3 hoofdstukken. En dat er 1 keer per jaar telkens een praktische opdracht is waarbij een natuurwetenschappelijk verslag wordt gemaakt. Je ziet dat de onderdelen in 4 VWO minder vaak meetellen dan die in 5 VWO. Dus richting examen tellen ze wat zwaarder mee voor het eindexamen. En uiteindelijk wordt uit deze onderdelen het schoolexamen gemaakt. Aan het einde van het jaar krijg je dus 1 cijfer op. De lessen zijn bij biologie als volgt ingevuld. Ik heb met leerlingen afgestemd van wat zouden jullie nou fijn vinden. Een hele les uitleg vinden ze niet fijn, ze willen ook zelf bezig. Dus we hebben zo afgestemd dat er 1 blok uitleg is in de week. En dat er dan 2 blokken zijn waarin leerlingen zelf de stof kunnen bestuderen, opgaven kunnen oefenen en dat we moeilijkheden kunnen bespreken. En bij het bespreken kunnen we bijvoorbeeld opgaven doornemen of een bepaalde verwerkingsopdracht om de stof nog wat meer te oefenen. Daarnaast krijgen leerlingen ook de toetsmatrijs en daarin staat eigenlijk beschreven wat op de toets over elk onderwerp gevraagd gaat worden en ook op welk niveau dat teruggevraagd gaat worden. Dus in welke moeilijkheid dat precies zit. Nou, deze toetsmatrijs zullen we de komende periodes ook aanvullen per les, zodat leerlingen meteen helder hebben wat ze kunnen verwachten op de toets. Zodat leerlingen dat ook meteen kunnen voorbereiden en kunnen checken of ze dat kunnen. Nou, buiten de les is er natuurlijk ook nog een heleboel te doen. Leerlingen hebben beschikking over het boek Nectar. Deze is ook online beschikbaar. En over het algemeen krijgen leerlingen dus genoeg tijd om dat te oefenen. Het kan soms zijn dat niet alle opdrachten afkomen. Dan zijn deze opdrachten die ik opgeef dan automatisch huiswerk. Leerlingen controleren de antwoorden zelf of ze het dus goed hebben gemaakt. Ze hebben ook een antwoordenboek en ook online kunnen ze dat dus checken. En dan weten ze of ze het snappen of niet, of ze het goed antwoorden of niet. Daarnaast mogen ze bij de toetsen ook altijd de BINAS gebruiken. Dat is een boekje waar een heleboel in staat en waar een heleboel in gevonden kan worden. Zullen tijdens het maken van de opdrachten komen leerlingen ook tegen dat ze die BINAS moeten gebruiken, zodat ze daar ook mee bekend raken. En deze mag ook op het eindexamen gebruikt worden. Dus ook niet alles hoeft helemaal uit het hoofd geweten te worden, omdat dat natuurlijk veel te veel is. Daarnaast is er nog een plusuur op dinsdag en op vrijdag. Leerlingen kunnen zich daar inschrijven voor een hele periode, maar ze zijn ook altijd welkom als ze gewoon even wat vragen hebben en even langs willen komen. Het kan ook zijn dat ik op aanraden zeg dat leerlingen extra moeten komen oefenen, maar dat zal altijd in overleg gaan met de leerling. Nou, richting het examen zullen we in de laatste periode een examen gaan maken. Tot die tijd hebben we nu ook richting de toetsen, we krijgen leerlingen voorbeelden te zien van examenvragen. Dus dan weten ze ook een beetje in te schatten op welk niveau dat is. We gaan dus na periode 3 zullen we nog een examen maken gezamenlijk. Leerlingen kijken deze van elkaar na, zodat ze ook andere antwoorden zien. En die zullen die ook van elkaar beoordelen. Dus dan raken ze ook een beetje bekend met op welke manier er dan gekeken wordt en wanneer iets goed gerekend wordt en wanneer niet. En aan de hand van deze dingen die zullen we dan bespreken en dan kunnen we ook nog vaststellen, moeten we misschien nog een examen oefenen of moeten we aan een bepaald onderwerp misschien nog aandacht besteden. Dat was even kort de uitleg van biologie. Dan heb ik nog maar één ding te zeggen. Joejoe!